Yo mensen, daar zijn wij dan. Als het goed is, is het project net afgelopen. Net toen ik de vorige video eindigde. Ik neem deze even achteraan op, maar... Wij kunnen verder gaan met een volgend project. We kunnen hier gefinancierde modules voor een windmolenpark en zonne-energiecentrale. En een... kijk, hier, deze verdubbelt het elektriciteit. Dat moeten we echt hebben. En wij gaan dus nu... dit kost trouwens ook geld, die onderzoekdingen. Maar wij gaan deze, als wij genoeg geld hebben, gaan wij deze hier neerzetten gewoon. Maar ik denk dat wij beter eerst even... ik weet eigenlijk niet. Het zijn wel hogere belastingen nu trouwens, best wel heel hoog. Kijk, die kan wel eentje omlaag, denk ik. Ik verdien wel wat minder, maar alleen dan wordt de mens weer wat blijer. Hier. Die hoge belastingen zijn niks. Die hoge belastingen zijn niks. Die hoge belastingen zijn 3 keer niks. Dat weet ik. Maar het moet nou eenmaal zo. Anders kan de stad niet blijven bestaan. Ja, klopt. Moet je meer mensen willen. Wat heb ik vandaag? Ik kom soms niet uit mijn woorden. Maar moet je meer huizen gaan bouwen? Dat klopt. Maar daar moet ik ook eens geld voor hebben. Oftewel, de bocht is te scherp. Hoppakee, kijk, er komt hier nog wat wijkachtige dingen. Voor wat nieuwe huisjes. Hoppakee. Kijken of er veel mensen willen wonen. Oh, heb ik dit nou ook? Dat nu ook? Yep. Dat was nou niet de bedoeling. Zo, kijken of er veel mensen gaan wonen. Ik hoop het, ik hoop het. Want ik wil wel wat meer geld verdienen. Verzoek naar een zonneversterker is goedgekeurd. Yay. Volgend project. Upgraden is gratis. Dat vind ik wel mooi. Verzoek naar windversterker is ook goedgekeurd. Ik ben eens grot zat. Binnenkort koop ik mijn droomhuis. Dat is mooi. Het last dat is een nieuw gefinancierd stad. Is mooi. Ik hou van academie. Wat zullen we nu gaan onderzoeken? Hier, het begint steeds beter te worden al in mijn stad, hè? Hadden jullie niet verwacht van mij dat ik dit kon? Oh, en nu hebben we weer elektriciteit te veel. Nog altijd. Oké. Het zou wel. Ik denk dat wij straks weer... Kijk, deze. We gaan eerst de oplossing hiervoor verzinnen. Want ik wil gewoon geen grondvervuiling hebben hier zoveel. Dan gaan wij eerst sparen voor zo'n ding. Kijk, nou hebben we het geld ervoor. Kijk, ik zet hem hier neer. Oh, nou, hem vindt het niet zo leuk, maar dat ding doet vrij weinig kwaad. Zo'n tank kost best wel heel veel. Dus als die het doet. Ja, hij doet het. Dan gaan wij die sluiten. Dan gaan wij hopen dat alles werkt. Zoals het moet werken. En hij werkt zo te zien ook. Zo, nu kunnen ze ook niet meer zeuren dat het niet wordt. En ze krijgen ook nog drinkwater. Van het vieze water wat erin komt. Nou, weer wat geld verzamelen dan. Oh, ik ben hier dom bezig.
Nee, het vertelt me niet. Dit zag ik dus al aankomen. Dat ik zo dom was geweest. Maar goed, ik zie dat wij genoeg geld hebben om deze te plaatsen. Pats. Deze zou het misschien niet zo heel leuk vinden. Is brand. Even kijken. Er zijn 0 sterfgevallen per dag. Gemiddeld 1 en 1 gebouw per dag brandt maar af. Terwijl het gaat best wel heel goed. Hier 0 misdaden. Is niks opgegaan. Even kijken, deze. Want als het goed is, ergens gewoon hier nu weg. Dus hier, de olie mogen ze van mij weer terughalen eruit. Deze mogen ze exporteren en die trouwens ook wel. En dan zet ik... Nee, dat hoeft niet. En dan mag deze van mij weer aan. En dan is er verwonde Sims, ja. Oké, we hebben dus nu wel meer elektriciteit nodig. We hebben olie nodig. Als het goed is, komt er straks olie aan. Als het goed is. Kijk, deze gaan we zo bouwen. Even kijken hoeveel... Maar we moeten nog aardig wat geld terugbetalen van een lening. Mag ja. Kan ik deze hier neerzetten? Waar moet ik deze neerzetten? Wat? Oh, hier. Ik dacht al, hé. Energieversterker uit... Energie, als het goed is, moet er toch energie nu komen? Ja, zie je? Komt nu energie. Mooi. Deze is nog niet zo heel ver. En stroomuitval, als het goed is, is er nu gewoon weer elektriciteit. Oh, en er is nu weer een sterfgeval per dag. 1. Oorzaak. Lagen. Oké, die heb ik gehad. Ach, is er nou weer brand geweest hier? En hier. Oh, en daar viel de spel in één keer weg. Geen idee waarom. Maar het zal wel. Huppakee. Zo hebben ze wat meer waarde daar. Even kijken. Kijk, die kan daar nog wel. En dan komen de eerste villa's worden hier gebouwd. Hier zie je alleen. Kijk, er komen steeds meer hooggewerkte of betere mensen hierheen. Hebben wij trouwens wel afval... We willen een buurtfeest, ja doe maar. Kan ik weer geld mee verdienen, hè? En ik denk dat het wel aan... Zo moeilijk. Ik denk dat het er wel... Ik denk dat het wel... Ik denk dat mijn... deze lui wel het aan kunnen.
Ik moet wat meer geld hebben. Deze gaat ook op volle toeren als het goed is. Hoppakee. Niet genoeg. Oh ja, ik dacht even 20, maar het is 25. Is niet mijn fout. Oké, hier nog even een stuk weg. Kijk, nou heb ik wel genoeg geld. Hoppakee. We verdienen op zich wel lekker. De belastingen zijn misschien, ja, wat minder, maar iedereen vindt het veel te leuker. En ja, we moeten straks scholen gaan bouwen. Oh. Goed is, en hier zijn een gewonde gevallen, wel de ambulance. Nou, de ambulance is er al. Komt speciaal hier helemaal wegrijden. Kijk, ik zou nog wel een tweede ambulance bij die gooien. Voor zekerheid. Hier, nieuw. Hier, het ziet er toch gewoon goed uit, die nieuwe luxere appartementen en alles. Eens even kijken hoor. Hier brandt, het is hier wel heel erg druk. Ik wou wat gaan doen, maar ik weet niet meer wat. Ik weet dat het wel meer kost dan dit. Oh ja, scholen. Ja, hij kost net wat meer. Het dubbele van wat ik nu heb. Ik kan hier nog wel een basisschool kwijt. Kwam er nou net een drone voorbij vliegen of lag dat nou mij? Ik ben dit krotzat, binnenkort koop ik mijn droomhuis. Je doet maar. Deze doet het wel lekker. En ik heb 16. Ja, ik heb nu wat meer. Kijk, deze kan ik pas bouwen met een afdeling onderwijs in mijn stad. Kijk, hier dan worden mensen er blijer van. Zodat hun kinderen naar school toe kunnen. En dat vind ik natuurlijk wel belangrijk, want hoe meer kinderen naar school kunnen, hoe minder misdadigers er komen in mijn stad. Kijk, hier nog even één. Hier even één. Hier nog maar. Volgens mij is het nu wel redelijk. Denk ik. Volgens mij kan iedereen nu naar school. Kijk wat deze willen hoor. Burgemeester, om de laststad naar de toekomst te brengen, hebben we arbeiders met hoge inkomsten nodig die onderzoeken naar nieuwe technologieën stimuleert. Eerste stap op weg naar de toekomst is je arbeiders met hoge inkomsten aantrekken. Wat denk jij, burgemeester? Ja, ik doe het. Ik kan hier geld mee verdienen, dus waarom ook niet? Ik hou van geld. Kijk, de desinfectiesysteem zorgt dat het water schoon blijft. Je zou bij de wijze van spreken uit de wc kunnen drinken. Doe dat niet, want dan moet je weer naar het ziekenhuis waarschijnlijk. Of je gaat gewoon dood. Mijn ziekenhuis kennen we hier. Ik dacht al, 829 dooi, hè? Dan is ook bijna mijn halve stad weg. Je één sterfgeval gevallen per dag. Bodem. Kijk hier, zoals je ook al ziet, het is hier echt. Begint het al. Ja, hier begint het al wat bruiner te worden hier omheen. En dat wou ik dus voorkomen. En al, het gaat per loop van tijd gaat dat ook weer wat, wordt dat weer wat minder. Maar geen mens die hier wil wonen, zullen we het zo zeggen.
Maar we hebben afvalproblemen. Niet genoeg vuilniswagens. Ja, ja. Dat is een lastig probleem. Misschien dat we het nu wel hebben. Hoppakee. Maar mensen, ik wil even jullie bedanken om weer te kijken naar deze aflevering. Dit was deel 4 alweer. We zijn op zich wel... We krijgen geld trouwens. We zijn alweer... We zijn wel lekker bezig op zich, vind ik. En wij hebben aardig wat geld gekregen van... Marleen, ik vind dat wij wel lekker bezig zijn geweest de afgelopen tijd. Zoals onze stad draait goed. We hebben goede energie nu. We hebben genoeg energie. We hebben een academie gebouwd. Onderwijs. Lokalen zitten vol. We hebben nu klaslokalen gemaakt en zo. Waar mensen dus hoger. We hebben academie. We hebben dit ding uitgevonden. En ja. Volgens mij gaat het wel lekker. En dan zeg ik ook tot de volgende keer weer bij een nieuwe City. Tot dan. Doei.